Marius hola. En hier van jou waren zo zeer fan warm. Erst buiten beetje kalt en erst niet zeer kalt. Vielleicht 7 Grad kalt. Aber eten machten we er alle dag. En dan dacht ik van jou waren wat eten meer. Van jou wil ik wat merken. Dat noemt zich Tortillas Kebabs. Dat zijn gemolken rindvlees. En dan tortillas en dan dat vlees toneel praten met een derne schicht. Dan rollen we het op met sneetjes ervan en dan we opspekken. Dan bakken we dat. Wat je de zomer verjaardag, dat we vele worden bekend met zijn, onze hotdogs reizen. Of hotdogs bakken, ram 4. En als je dan de panchitos of Frankies. But anyway, en als je dan, wat ik van jou wel merk, dat doen ze ook, dat ze er opspekken, dan ze de boven 4 bakken. Dan eten ze reizen stort en er staat hotdogs of panchitos. En we gaan nu wat dat merken, ik hoop die gleichen dort. En dan moet zijn van daar weer. Dan wil ik je mal wijzen wat we brauchen zum ons Fleisch hier. Hier hebben we binnen een halve kilo gemolken rindvlees. Gram beef. Hier hebben we een natte seppel. Hier hebben we een natte versje cilantro. Waar we zeer smak fijn snijden. Hier hebben we 3 teen chesnek fijn gemerkt. Hier hebben we vanavond tomato paste. Waar een 2 eetlepel valt door van dort. Waar je nog goed een beeld wijzen. Hier hebben we een ganse eetlepel gerekende paprika. En waar je dat niet gaat, dan gebruik je gewone paprika. Hier hebben we cumin, comino. Wer dat niet lijkt, dan laat je dat uit. Maar we worden een halve theelepel van de bank. Hier hebben we een theelepel chesnekpulver. En een theelepel seppelpulver. Een theelepel peper. Een theelepel zout. Hier hebben we een peperschout naar rode. Bell pepper. Wordt dat ook maar fijn snijden. Hier hebben we kaas. En hier hebben we meeltortillas. Nu willen we afvangen. Toen had je opgeschreven wat je alles brokken. En weet je wat, we hadden meest vergeten nog jalapenos te maken. Ik heb hier 2, maar weet je wat, ik word bloos 1 jalapeno maken met zoetig taub. En wou dat ook nog maken. En wanneer je dat niet gelijk, je dat te heet is, dan laat je dat uit. En de seppel, die wil ook zeer fijn snijden. En die wil ook maar kneden. Oké, ziet hem dicht hier. Hier hebben we alle druis, cilantro, seppelen, en rode peperschout, die hebben we een halve gebroken. De andere halve waar we loten broken. Hier hebben we jalapeno, die hebben we 1 gebroken en er staat 2. Voor dit hier allemaal. En dan van dit tomato paste, waar we 2 lepel vallen, 2 eetlepel. Ja. En dan paprika, peper, zout, seppelpulver, chesnekpulver, cumin, comino en de chesnek, fine chesnek, 3 teen. Zo, nu gaan we dat dicht kneden. Dan wil ik je wijzen wat het zit. Oké, Rick Nulschein. En dan wachten we weer die schwan gebakt hebben. En wat je van hier anders wel vlees hier, dat zei je ook. Dat is kort neef. Dit is wat het recept verlangt. En dat is wat we van daar worden hier. En wanneer het wel anders hier, dus klapsvlees, dat zei je ook. En die kan dus ook maken als je een jank had. Oh ja. Weet je, dat paprika, dat gerekende paprika, dat geeft er dan weer zo'n smaak als wat het nog gerekend is. Oh ja, zeer fijn. En dat bakkelzaan paste, dat dikke bakkelzaan saus, dat merkt dat ze fijn week. Zo, kijk dan. Nu wordt dat loten een stunde zetten, dat is niet nodig, maar wie wil niet nog wat anders eruit merken. Zo. En daar worden we dat allemaal eruit merken. Dat is van die uit onkas. Wat je nog, den halve peperschout, wat we eerst hadden even gehouden, dat worden we nu in kleine streeltjes snijden en worden een herbroden van het onkas. En dan wordt nog een jalapeno, eerst wordt het zo te hier uitnemen ditmaal. Worden we dat ook een streeltje snijden en worden we dat ook nu hier taubroden. En weer een pilsje gelijk, we worden nog wat pilsje fijn snijden, dat ook nog maken. We leggen nou allebei een pilsje, mushrooms. En we worden nog een seppel fijn snijden. Dat willen we ook maken, dat grijnsbroden. Laat dat voor ons oven kost.
So, wat je kwart, ik glaube, wir wollen noch ein Jalapeno voll machen. Die sind sie nicht sehr stark. Wo das auch dann. Okay, da sind wir heute unsere Tortillas Kebabs machen. Wir haben unsere Tortillas hier, wir haben hier 5 Stück. Und wo wir die alle feierkantig schneiden, dann schafft es viel besser zum abrollen. Ich will Ihnen wissen, wie das schafft. Okay, da werden wir mal sehen, wie das schafft. Hier haben wir unsere feierkantige Tortillas. Und da haben wir das Fleisch, was wir schon eingeriert. Und dann haben wir das Fleisch auf die Tortillas snap, von ungefähr about ein Viertelzahl dick. Dat alle werden wir ganz bei der Kant fein abdrücken. Es ist ein bisschen gespielt, aber weißt du was, das schafft. Du kriegst es Start. Und weißt du was, und dann, was wir dann tun, ist dann tun wir noch Käse über. Wir haben hier Provolone Käse, die kann so ein Käse brauchen, das die gleich entscheiden, wo es schmecken. Wir haben hier Mozzarella, und dann noch ein paar andere. Na, tun wir die sehr fast Taubrall, dat het een smakke, vaste Roll jaft, die willen nu hier 2 snijden. Ik weet niet, dat de ene die is de smaak, de nächste stappen, dat die smaak lekker zijn. Ja, den ersten haben wir nu vorig. En dan wordt die alle krakse staat. Nu worden we den Triebessje ingedaken. En dan worden we een beetje uitzaken, wo het een beetje zeer koud is. Dan kunnen we met dat tweede snijden. Ja. Bloß dat den Trieb nicht hart worden, weil je tussen Frieser haben, die eine halbe Stunde so am Frieser nähren. Und dann gehen die viel besser zweite stehen, das will ich wissen. Okay, die haben nu von euch eine halbe Stunde buiten aan de kool gezeten. Dat weer van die onder 0, buiten kalt, fijn. Nu wordt het alles dan van ungefähr 3/4 Zahl oder 1 Zahl je koller schneiden. En dan wordt het wezen waar die worden abspecken. Ik kan nog een beetje schijn met het eten spelen. So, wir hoffen, dass wir uns von der gleichen und dann wollen wir schon den Unkas haben. Ja, nu wordt het hier een klein beetje alla brava een beetje verschnitten. Ja, en nu worden die alle abspecken. Wir haben hier so eine halt eine Steckerkist, wo die alle so abspecken und die fahren ein den anderen an, dass die sich nicht worden drehen und ja. Und was je die kan bieten op een vierbaken, oder Bern, en een Paun, oder das echt wo von der an der Bak. Ich hatte auf dem See, aber was je wat, nächstes Mal wollte ich nicht auf dem See liegen haben. Oder die bloß mit Pferden andrehen werden. Wat von den Käse wird da rütgeschmolten, wo ich noch hier sein kann. Aber nächstes Mal würde ich den Käse fein riven und dann den Mann das Fleisch mankrieren. Ich glaube, das würde besser schaffen, als so eine Koller schneiden. Aber einer muss gelernt. Ja, nu hat alles gestart. Okay, dort haben wir uns 8 Stück gegeben. Wir haben 6 Stück auf ein Stockje. Die kann ich dann mehr oder weniger, das ist wollen. 4 Stück wo von der Baken. En 4 stek wo smak al, dus ik kunt wel wiezen. En dan worden we die afvrieren en dan hebben we de eerste tijd erin en kunnen we die nog herbakken. Dat zit eens ganz zinnig, wat leuk hier. Oké, nu wordt die alle al, die 4 stek wat weer eeuwig blijven. Jeder een wat kapot met al. Met zo'n zeer dan het saran wrap of plastic. En dan kunnen we die alle in de lucht dan afvrieren. Kunnen we 1 keer 2 of zo allemaal uitnemen. Dan worden die vrienden niet taub, die am vriezer dan doen. Okay, die haben wir nu an der Luft gelegt. Die sind nu reut zum Erfrieren am Frieser nehmen. Kijk door. Eerst een tijd eruit maken, maar je wel. Okay, hier haben wir die 4 Stecken eruit. Die hebben we dan nu bakken. En weet je wat ik wil proeven? Ik wil een klein beetje, ik heb zelfs gemaakte broodkruimels, breadcrumbs. Waar we allebei een klein beetje overstreken. Ik dacht, dat würde vielleicht ein bisschen eine reichere Karsche geben, vielleicht. Und wenn dich dort nicht interessiert, dann lädt ihr das bloß einfach aus. Aber ich dachte, ich würde von dieser Stadt probieren. Und ich kann das Wetter da sein, dass der Käse da, was wir dann andeuten. Und so, ich soll sehen, nächstes Mal, wo wir den Käse fein gerieben, machen, Fleisch kneten. Und dann, was ich da nicht so sehr rütlagen. Da haben wir nu ein bisschen Käse rütgelagt. Aber das schmeckte mir nach so viel Schein, dass ich nicht hier der rüt, so. Dat is een goede teken. Okay, nu wollen wir das Sauce machen, was wir brauchen, um über das Fleisch schapen. Hier haben wir sehr schmalt. Wir wollen von ungefähr 1 Drittel Koffel. Das ist mehr slarig. Und dann wollen wir ein bisschen von hier nehmen.
En zo'n mensen wat zo'n schmondje aan is, ik weet, ik heb vrienden kaltje gemaakt van dat plus van zo'n schmond reden. En dat ze dan loot je dat uit. Dan ga je plus avocado nemen, al het andere door. We worden hier nu 2 avocados. Die zijn er nur rieplappen zo. Maar dat wordt alle zeer fijn schaffen. Dit is zeer schijne saus, en wat we er worden even schaffen. Ja. En dan hier hebben we nog zo'n een halve citroen, een hele citroen. Ja, dan wordt dat hier neer. En dan worden we dit hier alle zeer fijn trekken. En dan worden we dit cilantro, we hebben hier cilantro, en zit liggen nog niet. Dan loot je dat uit. En wat die andere saus hebben, wat die geloven je worden maanbellen, dat jij ook. Eentje bloos mayonaise en ketchup en zaamt, mustard. Dat smaakt ook schijn. Dan een klein beetje peper. En een beetje zout. En dan een klein beetje olivenolie. Plus van even een klein beetje. Nu wordt dit tegen hier. Maar dat is zeer fijn. Dan is. En dan vielleicht ook nog een klein beetje voet af. Bij. Zo, ik weet weten wanneer ik dat is zeer smak. Dan geriet heb. Check hem maar gleich hier een klein beetje voet maak. Zeer fijn dan. Dat is nu eruit. Nu wordt het even gebakken. Okay, den oven hebben we nu 400 graden afgehakt. Hier hebben we deze, kijk mal dit, die hebben we een beetje op de zeef liggen. Nu worden we hier van ongeveer een halve stunde, eerst 15 minuten, dan worden we omdraaien en dan fresh. Moet zijn waar het zit, we hebben 15 minuten nu. Oké, daar werden we zijn waar dat zit, want die is aan 15 minuten gebakt. Oh, die vangt dan zeer smak te loon. En wat je dus gezien kan, ik had die op de zeven abgelegt, ik dacht, dan kon het vaak met afleiden, maar wat je wat wieder Hans, wat die bakken, daar waar ik die onder zeven, dat ik thuis de een met bruin bakken, daar lijkt me door niet zoveel uit, maar anyway, nu worden we die omdraaien, en daar werden we nog eenmaal 15 minuten bakken, en dan hebben we onkas. Oké, 3 en een bak met die, nog eenmaal 15 minuten. Dat zal al niet lang duren. Nu kijk hem al. Nu gaan die door alles tot een halve stunde gebakken. Oh, dat schijnt, dat sizzelt aber sehr fijn. Nou ja, dan is het plus einfach tijd om ovenkast opdaschen. We worden dan met een zo'n striep afhangen. Plus op een beetje afhouden en strekken dat ze fijn eraf. Oh. En dan ik had de ries gekookt. En de ries had ik gekookt. Ik had een klein beetje zo'n rinspulver maken. En er staat zout. Een klein beetje patatseil gemaakt. En had ik dat gekookt. En hier had ik dat grijns, wat ik eerst had vrijgesneden, had ik dan nog smaak bruin gebroed. En dat wordt dan van der wat ons onkas zijn. En dan door hebben we nog dat grijne saus, wat ik eerst had. Kunt je weten waar we dat doen? We dat een klein beetje even die kebabs schapen. En daar wel wie onkas zijn. En wat je kwart, want je dat niet gleich, dan loot je dat uit. Dat je dat zo eten als een volle maaltijd, er een schobelen, er een eetschappen erbij. Wat immer je gelijk een schijn smaakt. Maar dit lijkt wat mij van die al schijn smaken. Nou ja, ik wil jullie de maaltijd dan nu nog een beetje van dichtbij wijzen. Ik lijkt dat wat schijn smaken. Ik hoop je merkt dat ook en loop je weten en van waar je zijn. Het is allemaal interessant te weten van waar je mee kijken dan. We zijn eentje van Siberië, Rusland en van de ganze wereld, had ik wel gezegd. Wat je wat, ik kan dat niet uithouden. Ik mag je dat einfach zijn. Waarschijnlijk dat smaakt. Ik ben God dankbaar waren voor deze schöne maaltijd. Dankbaar dat mij waren hafsmaars afgewaakt. En dankbaar voor jullie alle. So. Dit smaakt bloos zo gruwelijk schön en wat je wat. De zomer kan je dat absteken. Ik heb zo'n starke wat je braucht om hotdogs ruisten die je door op een 4 boven bakken. Dat wil ik de zomer proeven.
Das schmeckt so schön wie an der Ries. Und dann das Sauce eben. Und dann machen wir noch mal ein bisschen Sauce. Wow! Weet je wat, ik kan nog vergeten. Een Pepsi. Ruik hem al. Oh, bloß warm gewärmt da. Oh, und dann das scheine Grenze dabei. Das schmeckt bloß sehr schön. Und wenn du die Brot rein musst, dann merkt er da nach vorne ein bisschen Reste boven. Wow, ich hab die Meere da und lass mich weiten. Hier von Strickland, Buena Vista. Wir sehen uns nächstes Mal.